Partners van Culinair Live zijn Lindeboom, Duif de Echte Kolenboer, Greens Blueberries, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Schmid Zeevis, Restaurant Aubergine, VHC Rooswinkel, Limousin Regionaal, Vinissimo, Van Vollegrond en Raspberry Max. Welkom terug bij Navenant Culinair Live. En ja, we gaan altijd bij Navenant Culinair Live natuurlijk wijn proeven. En dat doe ik met een man samen die alles weet van wijn. Hein Schumanns, hartelijk welkom. Leuk dat je er bent. Graag gekomen. En van Vinissimo, Daniele Minepace. Fijn dat je er bent. Er staat weer een prachtig glas wijn. Maar waarom deze wijn bij dit gerecht? Ik begin bij jou, Daniele. Nou, het gerecht dat was dus een mooi stuk vlees. Met paddenstoelen en wijnjus. Dus daar moest een mooie krachtige wijn tegenover staan. En dit is een juweeltje die echt past bij zo'n gerecht. Ben jij het daarmee eens, hè? Dit is een van mijn lievelingswijnen, want als je weet, ik ben een Italië-freak. Ja. En zeker dat gebied daar rond Valpolicella. De betere natuurlijk, zoals dit, gemaakt van de Ripasso. Dit is een uniek glas wijn. Helaas te weinig in Nederland bekend. Maar daar gaan we vanavond eens even over filosoferen. Ja. Nou, je bent een Italië-freak, nu moet je dat natuurlijk ook zeggen met een Italiaanse schone naast je. Jullie doen met Vinissimo de wijn uit alle streken van Italië halen. Ja. Dus alle druiven die er in Italië zijn, die willen jullie in het assortiment hebben zitten. Ja, is dat gigantisch veel werk? Ja, en er is nog altijd veel te ontdekken. Want zoals meneer Schumanns al heeft ontdekt, er zijn zeker 700 druivensoorten. 700 druivensoorten? Ja. Ja. Is Italië, Hein, kom terug bij jou, is dat misschien wel een van de mooiste wijnlanden? Of ga ik dan te ver? Zeker weet ik ook qua assortiment en wijnrassen. Met alle respect voor alle landen, de Frankrijk, uit Spanje. En ik wil niemand overslaan. Maar als ik dus in Italië, ik heb in mijn boek 700 druivenrassen omschreven. En ik denk dat ik pas 3/4 heb. Het is allemaal streekgebonden, regiogebonden. En elke boer heeft zijn eigen passie met zijn eigen druiven. Dat zijn dingen daar kun je mensenleven op studeren. En telkens kom je iets nieuws tegen. En dan blijf je toch ook terugkomen bij een bepaald gebied. Zoals hier bij Valpolicella. Dan denk je, toen met Danielle een keer overlegd. Wat gaan we dan bij dat mooie limousinvlees? Dan gaan we afwegen. En dan kom je toch steeds terug op dat druivenras en het gebied. En dan kun je dan nog zeggen van ja, maar wacht eens, Valpolicella heb je natuurlijk ook bij de Lidl, ook bij de supermarkt liggen. Dat is ook Valpolicella, maar dit is de bulk. De grote wijnen, de Ripasso wijnen, daar moet je op letten. Het is mondjesmaat gemaakt door ambachtelijke wijnboeren. Daar word je alleen maar vrolijk van. Ja, dus dit is dan het neusje van de zalm, mogen we zeggen? Ja. Ja. Wat is nu het leuke, het beoordelen van de wijn op zijn kwaliteit die gewoon zelf als wijn heeft? Of juist de zoektocht van bij welk gerecht past die wijn? Ja, dat is inderdaad een zoektocht, want het is zo uitgebreid en er zijn zoveel combinaties mogelijk. Maar wat is het leukste? Is dat het leukste, die zoektocht eigenlijk, om te kijken van wat kan ik met die wijn? Ja. En daar ben u veel mee bezig? Steeds meer, ja. En hoeveel verschillende soorten wijn hebben jullie in dat assortiment zitten? Nou, ik denk zeker 150, zeker. Ja, dat is gigantisch. Ja, en heb jij ze al allemaal geproefd? Ja, ik denk het wel, ja. En 150 keer tevreden? Nou, maar dat is pas het begin. Dan heb je dus een basis. Op die andere 150 soorten heb je nog weer verschillende methoden van wijn maken. Ja. Waardoor je zegt, ja, deze moet je dan wat lichter, die wat zwaarder. Ja. Die heeft hout gehad, die heeft geen hout gehad. Die heeft nog extra schillen gehad van de Amarone om daar weer wat kracht aan toe te voegen. Dan kun je weer opnieuw beginnen. Wat gaan we nu proeven? Valpolicella Ripasso. Maar wat voor smaak, wat gaat overheersen? Ja, nou, het is een explosie van fruitigheid, maar niet alleen maar van sterk ook, hè? Rijp fruit. Ja. Je merkt dat het een soort amarijnenkest wat enorm uitspringt. Nou, wat ik heel erg bij deze wijn nu heb, is dat soms als je zou maar zeggen, een rode wijn sterk of zwaar, als hoe je het dan wil noemen, dan voelde het ook meteen heel zwaar. Ja. En deze voelde op een of andere manier nog heel erg fris. En dat komt ook omdat, daar moeten wij in Nederland van leren, Italianen serveren die wijn op juiste temperatuur. Dit moet je serveren op 14 graden. Bijna uit de koelkast. Bijna uit de koelkast. Dan is die wijn fris, explosief. En die geven enorme fraîcheur met het mooie
kwaliteit, volume wat hij al heeft. Ja. En dan wordt het een heel aangenaam gevoel, mondgevoel. En dat is het mooie van de Italiaanse wijnen. Zij drinken dat in de regel veel koeler, ook gezien hun klimaat. Nou, dan hebben de mensen wel allemaal genoten van de heerlijke wijn. Ik zou zeggen gezondheid. Gezondheid, salute. Salute. ...2 oktober is het dan zover. Music with a Mission. Een theater, de Oranjerie in Roermond. We hebben aan tafel Elle van der Ven, Health Foundation Limburg. Initiatiefnemer van het hele project. Wat is de mission? Wat wordt het doel? Nou, laat ik eerst even zeggen, ik ben niet de initiatiefnemer, mede-initiatiefnemer. Mede-initiatiefnemer? Ja, want de initiatiefnemers zijn Navenant en LSO en de Health Foundation. En de missie is dat we geld gaan ophalen voor het Kankeronderzoekfonds Limburg. We vinden dat er gewoon nog steeds veel geld nodig is voor onderzoek. En geld wat we in Limburg ophalen, blijft ook in Limburg. En dit is gewoon een fantastisch initiatief, want hiermee kunnen we mensen laten delen en een gezellige avond bieden die ook nog iets oplevert. Het is dus ook zo dat het geld wat jullie ophalen als Health Foundation Limburg, dat blijft ook in Limburg waar het stuk research gedaan wordt, plaatsvindt. Ja, deze missie is natuurlijk een enorm ding. Wat gaat er gebeuren? De LSO werkt mee. Het LSO werkt mee. Stef Tissen, aan tafel. Die mag ook meedoen, hè? Die zingt mee en die presenteert ook het programma. Ja. Daarnaast Jacques Vinders, G. Reinders. Het was gewoon een ontzettend mooie avond waarbij gedineerd kan worden. Het is een gala-concert waarbij leuke muziek gepresenteerd wordt, mooie muziek gepresenteerd wordt. Is er ook aandacht voor mensen die, zal ik maar zeggen, ervaringsdeskundigen zijn? Zou ik zeggen, mensen die heel van dichtbij zoiets meegemaakt hebben, het zij zelf, het zij in de familie, die daar iets over kunnen zeggen? Is daar ook aandacht voor? Dat kunnen we nog in het programma zetten. Op dit moment is dat nog ter discussie hoe we dat verder gaan voeren. Maar er is natuurlijk wel aandacht voor de mensen, want het gaat uiteindelijk voor de mensen die kankerpatiënt zijn. Ja. En eigenlijk wil je die ziekte voorkomen. Je wil, als mensen ermee geconfronteerd worden, wil je dat ze genezen kunnen worden of in ieder geval een goed leven hebben als ze met kanker geconfronteerd worden. Want je ziet ook dat in die cijfers zie je ook, dat zal ik maar zeggen, die mensen die ieder jaar nog groeit, hè, de mensen die kanker krijgen. Dat is nog altijd een stijgend iets, hè? Wereldwijd stijgt het nog. 1 op de 3 mensen krijgt ook te maken met de ziekte kanker. Dus dat is op zich best veel. Maar je ziet wel dat er steeds meer verbeteringen plaatsvinden. En dat je toch op de een of andere manier door onderzoek mensen een beter leven kunnen geven. En dan praat je over rekken tot nu toe? Dan praat je niet alleen over rekken, dan praat je ook vaak over genezen. Genezen. Ja. En in de brochure die hier ook voor gemaakt is, speciaal voor Music with a Mission, zie je ook een aantal testimonials, verhalen van mensen die patiënt geweest zijn en die weer genezen zijn. Die staan er ook in. Ja. En dat is eigenlijk ontzettend mooi dat mensen ook zeggen, als er geen onderzoek geweest was, geen research, dan was het er ook niet meer geweest. Dus dankzij de onderzoeksresultaten hebben die mensen gewoon... Hebben jullie het voor elkaar gekregen om ook het LSO meteen mee te krijgen in deze strijd, in deze missie? Merk je ook bij artiesten, bij orkest, dat mensen meteen zoiets hebben, het is voor kankeronderzoek, wij doen mee? Ja, daar is heel positief op gereageerd. En daar zijn wij natuurlijk heel erg blij mee dat het LSO gewoon dit met ons samen wil organiseren. En met de Navenant Foundation. Dus een prachtig initiatief. Ja. Het is een prachtige missie. We maken ons op voor 2 oktober in de Oranjerie in Roermond. En we gaan er een heel mooi muzikaal feest van maken. Waar in ieder geval een prachtig doel achter zit. En we hopen ook echt dat heel veel mensen gaan komen. Daar gaan we vanuit. Hoe meer mensen, hoe mooier, hoe beter. En wij zorgen voor een prachtige avond. Super. Meer info over dit kunnen ze vinden op de Navenant-site. Dus, www.navenant.nl. Dus wil u meer info hebben over Music with a Mission 2 oktober, komende 2 oktober in de Oranjerie in Roermond, kijk dan even op www.navenant.nl. Elle, hartelijk dank. Graag gedaan. Dank je. Ja, gooi maar iets meer, kom er nog een beetje muziek erbij. Dankjewel.
Ik ben maar een man van vlees en bloed. Ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, dat komt wel goed. De wekker is al 3 keer gegaan. Het port een elleboog tegen mijn ribbenkas aan. Opstaan lijkt een boodschap te zijn. Gisternacht ging ik lekker, maar nu doet het zo'n pijn. Verkeerde been of verkeerde lijf. Zo van, wie is dat kind en wat moet dat wijf? Kop erbij, koffie klinkt als een topontbijt. Spiegel zei me dat die schrok van mij. Ik ben maar een man, ik kan 1 ding tegelijk. En zelfs dat is soms moeilijk voor mij. Maar je weet dat ik meega naar de Ikea. Zelfs als we 2, 3, 4 keer in de week gaan. Weer de lange route, het hele end lopen. Zo van kijken, niks kopen. Geloof me, tot de laatste leugen in mijn ogen. Dit is alles wat ik kan beloven. Ik ben maar een man van vlees en bloed. Ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel goed. Ik ben maar een man van vlees en bloed. Ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel goed. Ik ben een ouderwetse hosselaar. Volg me gabbert, ik ben altijd op zoek naar de volgende klapper. Het leven is een bitch en dan ga je dood. Ik wil een stukje van de taart, het hoeft niet eens zo groot. Maar nee, dan gaat mijn laptop en daar mijn tv. Haal mijn kleren naar het raam voor de 2e keer in 1 week. Spullen achterin als een stadsnomade. Colleren, weer logeren bij mijn maderen. En dit kan zo niet verder, ik vind het niet gezellig. En ik denk bij mezelf, ik ben potverdomme 30. Ik kan niet komen lullen, ik heb schoenen om te vullen. Ik breek er hard, dus zij breekt mijn spullen. En plotsklap zat ze vast in de bak. En ik bedank haar tot de pissen op de trap. Dit is geen grap, ook geen real life soap. Nee, dit is wat het is, schat, beloofd. Ik ben maar een man van vlees en bloed. Ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel goed. Ik ben maar een man van vlees en bloed. Ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel goed. Mensen, voel me. Dit is voor de mannen, alleen voor de mannen. Ik weet dat je moe bent, dus haal die handen in je zakken voor de vrouwen. Dit is voor de vrouwen, het is wat het is, ja, je moet ons maar vertrouwen. Dit is voor de ouders, alle jonge ouders. Ik weet wat het is, ja, die last op je schouders. En soms gaat het mis, maar hoe zwaar het ook is, ik beloof dat je op me kunt bouwen. Ik ben maar een man van vlees en bloed. En ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel. Ik ben maar een man van vlees en bloed. En ik sta 's nachts in de kroeg, maar mijn wekker gaat vroeg. En ik hoor het je schreeuwen, genoeg is genoeg. Maar beloofd is beloofd, schat, het komt wel goed. Het komt wel goed. Sef Tissen, het komt wel goed. Venlo, het komt wel goed. Lange Frans, het komt wel goed. Arno Brakman, het komt wel goed. Je moet weten, het komt wel goed. Hey, het komt wel goed. Ik heb de blues in me, baby. Hey, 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 hey. Dank u wel. Dank u wel. De gasten zien hier geneten van een heerlijk Noorgerecht. Paul, wat heeft ze gemaakt voor de mensen? We hadden vandaag frambozen en bosbessen eigenlijk als thema. Dus we hebben natuurlijk een frambozen sorbetje gemaakt. Oh, maar zien dat niet goed, die blauwbessen? Ja, bosbesjes, blauwbessen. Oké, blauwbessen. Ja. En dan een crème van Vervijnen en wat eiwitschotjes. Ja, eigenlijk heel erg simpel, maar heel zomers en heel fris, fruitig. Echt super mooie frambozen trouwens. Ja, heerlijk. Echt heel vlezig, heel sappig. Is er veel kwaliteitsverschil in, Paul? Ja, echt enorm. Dit zijn echt super mooie frambozen. Die blauwbessen zien die gewoon in opkomst de laatste tijd. Dus ik heb toch idee dat er steeds meer mensen dingen mee gaan doen eigenlijk. Ja, blauwbessen is misschien ook heel erg gezond te zijn. Hè? Met, ook er zitten stoffen in voor die anti-kanker dingen zien. Of tenminste, dat is niet bewezen, maar door heel veel mensen dat. Er wordt heel veel over geschreven dat er hele gezonde stoffen in zitten. Dus. Op het moment dat het blikken voor zo'n product, is dat dan voor dich als kok ook een reden om er eerder mee te werken met zo'n product? Dus van nou goed, ik weet dat ik positieve aandacht krijg en dan wil ik er wel dingen mee. Ja, maar weet je wat het is? We kunnen toch geen bord maken helemaal met blauwe bessen en frambozen. Ja. Dus we maken altijd kleine dingetjes met van alles erbij. Dus voor ze niet zo van, tot dat dan hot is, kunnen we er wat mee doen. Dat is wel misschien met groenten en van dat soort dingen. Okay. Dat soort eens veel met groenten koken en eens lichter koken en minder vet. Maar om het zo echt dat soort fruitgiften gebruiken, dat gaat al heel veel. Dat zit ik me altijd afvragen. Ik zie een bord
En dan denk ik, dit is toch ontzettend veel werk. Om dit allemaal zo... Want ik heb het idee, het is allemaal niet van nagedacht wie het leed. Op een of andere manier. Het is ontzettend veel werk, of niet? Ja, kijk, het is natuurlijk heel veel. Dit is eigenlijk niet zo heel veel werk, want het is natuurlijk een eiwitje wat gedroogd is, een krimpje als gemak is. Zo, het is al gedraaid, dus eigenlijk is alles al voorbereid. Dus dat op dat bord serveren, dat valt best mee? Dat valt best mee, want het is alles eigenlijk als ingrediënt al voor muziekplassen, zeg maar. Oké, ik denk dat als er zitten hier zoveel mensen steden, dan moet je toch dat allemaal een einde slaag doormaken natuurlijk. Ja, we werken een aantal mensen aan de einde der tijd, of volgende der tijd, en dan lopen we het zwaar. Dus hier bijvoorbeeld in zo'n bord met de opmaker, ieder zijn eigen taak in dat bord? Dat is een dingetje, ja. Okay. En dan, wie lang is er dan nodig om zo'n hele batterie te maken? Ja, dat ligt eraan hoeveel mensen en hoe snel het moet natuurlijk. Hè. Ja. Soms als het heel snel moet, dan moet het allemaal sneller. Moet het toch goed zijn, dan moet het toch sneller. Maar nooit ten koste van de kwaliteit? Nooit, nee. Zeker niet. Ja, dankjewel. Goed. Ja, dus Limburgs culinair genieten bij Navenant. Heb je ook culinair genoten hier? Ik heb fantastisch gegeten, ik heb heerlijke wijnen gedronken en ik had een zeer gezellige tafel. Ik heb extreem Limburgs genoten. Kom je nog een keer terug? Graag. En Jan, hou je nu tegenwoordig ook van rap? Ja, deze rap wel dan maar, hè? Ja, hij is goed, hè? Ja, hij mag blijven, hè? Ja, dat is super. Super, ja, dames en heren, dit was het einde van Navenant Culinair Live. Ik hoop dat je er toes van genoten hebt. We hebben het heel zeker. En heel tot de volgende keer. Tot de volgende Navenant Culinair Live. Bye bye. Proost, hè? Proost, jongens. Proost, hè? Lekker. Partners van Culinair Live zijn Lindeboom, Duif de Echte Kolenboer, Greens Blueberries, Brood- en Banketbakkerij Fleuren, Schmid Zeevis, Restaurant Aubergine, VHC Rooswinkel, Limousin Regionaal, Finissimo, Van Vollegrond en Raspberry Max.